Henk MacDonald. 9 februari 1952, 13 februari 2016. Henk MacDonald werd geboren als oudste kind in het gezin van Theresia Eugenie Chauncey Key en Henry Aurelio Leo MacDonald. Als leerling van de algemene middelbare school speelde Henk in de jaren 60 in beatgroepen en schreef toen al eigen composities. In 1975 arrangeerde hij als lid van de band Oppo het befaamde Jai Jai Sarnaam, met coupletten in het Sarnaam Tongo, de tekst van Robbie Miroy, en Sarnami, tekst van Ashok Kumar Uditram. In 1984 won hij het Suripop Componistenfestival met Giyu, gezongen door Rudolf Heidanis. In 2002 werd hij tijdens een speciale editie van Suripop winnaar met Tide Ete. Tide Ete. Met zijn band De Crew trad hij vaak op in Hotel Terrarica en in het buitenland. MacDonald was niet alleen muzikus, maar ook een gedreven huisarts. Hij had een drukke praktijk, maar bezocht zondags trouw zijn alleenstaande patiënten. Hij overleed daags na een repetitie met de crew. He went down with his music, vermeldde zijn rouwadvertentie. Dat was de Surinaamse icoon Henk MacDonald.